En naar zeggen van minister Albert Ramdien heeft IAM Goal reeds eerder in het jaar tijdens gesprekken met de regering aangegeven dat zij overwegen hun aandeel in Rosebel Gold Mines NV van de hand te doen. Moedermaatschappij IAM Gold maakte begin deze week in een persbericht bekend in het proces te zitten van verkoop van Rosebel Gold Mines aan het Chinees mijnbouwbedrijf Xiying Mining Group. Ramdien zei gisteren in het parlement dat de vraag vanuit de overheid aan IAM Gold is om de regering op de hoogte te houden van de onderhandelingen. Met name is aangegeven dat wanneer er mogelijk een koper is voor het aandelenpakket van IAM Gold in Rosebel Gold Mines, dat met name de vereisten van onder andere artikel 19 van de Delfstoffenovereenkomst nageleefd moest worden. Wij zijn als regering op 17 oktober in de avond geïnformeerd dat het strategisch proces, de evaluatie, had geleid tot een aantal aanbiedingen van mogelijke kopers door voor IAM Gold. En dat IAM Gold heeft besloten om het bod van de Chinese compagnie Zijin in overweging te nemen. Dat was het beste bod die zij volgens hun eigen criteria als zodanig beoordeeld hebben. Vanuit de regering is er een clusterteam die er gesprekken voert met IAM Gold. In dit team zitten naast minister Ramdien in de functies van Buitenlandse Zaken en Financiën en Planning ook NH-minister Abia Mofo. Ramdien benadrukt dat er op dit moment nog geen sprake is van verkoop. Ze hebben uiteraard het recht om hun aandeel te verkopen. Maar we hebben nadrukkelijk aangegeven dat wij in dat proces ook betrokken willen worden. En de reden van betrokkenheid heeft te maken met het volgende. Goudmaatschappijen in Suriname vormen een strategisch belang in termen van deviezengeneratie. Dus wij kunnen niet dat naast ons leggen. Maar daarnaast willen graag weten, nadrukkelijk, een aantal aspecten. En die zijn reeds aan de orde gesteld. Eén is met betrekking tot de veiligheidsperformance, de safety records van het bedrijf. Zeker in goudmaatschappijen, extractieve industrieën, is dat een belangrijk facet. Het tweede is de milieuperformance. Hoe men zich houdt aan de milieuregels, maar ook daartoe bijdraagt. De kwestie van reclamatie van reeds uitgemijnde gebieden. Ook ten aanzien van de sociale en de maatschappelijke omgeving waarin zij opereren. Gemeenschappen die in de buurt wonen en hoe zij daarmee omgaan. Ramdien zegt dat partijen nu de gesprekken voeren over de vraagstukken, werkovereenkomsten en geïnvesteerd kapitaal. De mogelijk door IAM Gold buiten gehouden voorwaarden worden ook besproken. Volgens een verklaring van IAM Gold hopen zij de verkoop in het eerste kwartaal van 2023 rond te hebben.